Welkom bij een nieuwe video. Ik ga mijn kast inruimen. Ik heb al echt maandenlang al mijn kleding in vakantietassen zitten. Dat is niet mooi. Ja, dat is niet normaal. Dus het is tijd om al mijn kleding lekker in een kastje te hangen en al mijn broeken neer te leggen, zodat ik het gewoon zo fijn kan pakken. Want nu, als het in een tas zit, weet je totaal niet wat je hebt. Ondertussen ligt mijn bed al helemaal vol met kleding. Dan moeten deze tassen er nog bij komen. Dus dat wordt echt potje veel. En het is niet de grootste kast. Nee. Ik denk nog eens dat het gaat passen. Dat weet ik niet. Deze tas helemaal leeg. Die gooi ik daarin. Er zit niks anders in, toch? Nee? Oké. Nou, dan hebben we al mijn kleding. Ligt nu allemaal daar. Wat is dit aan jouw kleding? Ja. Is dat niet aan jouw kleding? Dit is al mijn kleding. Vind je dit weinig of zo? Ik vind het best wel weinig. Nee, maar ik moet van niet. Als je niet naar je broeken staat, krijg je van 3 kilo. Ja, oké. Okay, je hebt. Ja, oké. Okay. Als je dit een beetje... Ja, oké, kijk maar. Het is veel meer dan mij, dat weet ik wel. Oh, dat is echt erg. Maar kon alles in zo'n gedeelte. Ja, we hebben eigenlijk het liefst... Maar hier ligt al zoveel schoen. Maar eigenlijk wil ik het liefst daar mijn broeken hebben en zo. Ja, maar broeken wil je alsnog als laatste doen, hè? Ja, nee, en dan... Ergens neer... Ja, op de bodem. En dan hier wil ik gewoon alles hangen. En dan hoeft niet eens de truien te hangen. Het liefst gewoon alle zomerkleding. Zullen we alles eerst proberen te sorteren? In t-shirt, hemdjes, truien, ja. Grote truien. Nou, tada! Alles op een hoopje gelegd. Dit zijn hemdjes. Dat is een outfit. Dat zijn dunne truitjes. Dat zijn dikke truien. Dit is een jurk. Dit zijn t-shirts. Truien. Oversized shirt, t-shirts. Bikinis, pyjama, weet niet wat ik ermee moet. Broeken, rokken, broeken die ik nooit aantrek. Joggingbroeken, korte broeken, sport, vest. Ja. Dat was het. Dat en was, dit niet echt moet allemaal in die kast. Oh god, dit wordt nog echt een hele plus. Het leek echt heel weinig, maar dit zijn echt niet normaal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ja, dat is echt heel erg. Vijf. Ik vind echt erg hoeveel kleding we eigenlijk hebben. Ik heb niet veel kleding, ik heb alles maar gedaan. Ik heb 5 hemdjes, max. Oké. 19. Wij gaan even een setup zetten, zodat we hier naar kijken. En dan komen we terug en gaan we alles... Dit allemaal daarin doen. We gaan beginnen. Wat wil je hebben hangen? Dat weet ik niet. Ik heb dus hier al 2. Oh, weet je wat het probleem is? We moeten alles veranderen in. Ten eerste moeten we deze allemaal omdraaien. Ten tweede, deze hangers. Alleen die witte kan bewaard worden. Want ik wil alleen maar, als je ze kan zien, ik heb witte en groene. En dit zijn andere kleuren en die wil ik niet in mijn kast hebben. Wat zou jij doen? Want ik sta zo. Dus dan moet je eigenlijk zo hangen en ja, niet sowieso. Zo. Ja, nee, ik heb bij mijn kast heb ik ze zo hangen. Ja. Want ik heb ook mijn kast zo staan. Ja. Dus ik heb ze zo, van dat je er zo op kijkt. Ja, dus ja, zo. Alleen ik heb vesten die zeg maar anders zijn, van een ander soort iets, die heb ik wel zo hangen. Zodat ik onderscheid kan maken in... Maar ik zou ze gewoon allemaal zo hangen. Ja. Je hebt soort van gewoon alle kleding die je kan hebben. Elk soort iets heeft je gewoon. En uiteindelijk doet ze een rendentje zitten. Ja, sorry. Echt schandalig. We beginnen met de zomerse dingen. Dus kleine truitjes, want die zijn het natuurlijk het snelste. Wat bedoel je? Kleine truitjes, als een truien? Ja, die dunne. Dat is een hele grote stapel, hè? Dat is je hele kast al vol. Ja, dat ligt eraan. Je moet wel een beetje prioritiseren van wat je wilt hebben hangen. Dus zeg maar wat handig is om te hangen. Van wat je niet wil laten kreukelen. Wat je in je lucht wil hebben. Nou, laten we dan beginnen maar met hempies. En ja. T-shirts. Maar je wil deze trend, dan kies je er gewoon de mooie uit. Ja, oké. Wil je deze hebben hangen? Het is wel een blouse, dus dit moet wel hangen. Ja. Hoe gaan we dit doen? Laten we deze gebruiken voor de zomerse mooie kleding. En voor de witte? Voor kleine truitjes. Oké. Okay. Oeh, kijk even. Hoe de fuck, kijk hoe vies. Ja, dat moet eens een keer gedaan worden met bleachers. Right, oké. Okay. Hempjes, t-shirts, gedaan. Nu de truitjes even. Ja. Hey. Zal ik even bepalen voor die witte auto. Uh-huh. En dan zit deze niet zo groot, vind ik van. Ja, dat zijn wel. Dan heb je Bieber, hoeft niet per se, denk ik. Hè? Dan heb je ook nog deze van papa. Ja, die worden allemaal niet gehaald. Nee, dat
Dan heb je deze, dus hetzelfde shirt. Dan moet er nog sowieso één overhouden voor dit shirt. Dus deze denk ik niet, toch? Nee. Okay. Dus die ben ik ook niet, want dat trek ik niet aan. Sowieso die. En dan deze misschien, daar ben je geen plek meer voor. Ja, maar want dit zijn de car shirts. Twee in één. Wat zijn er nog meer? I mean, we hebben alles al redelijk dingen. Want je hebt al de t-shirt, de hemdjes, de dingen, de truitjes. En of je wilt een hoodie of zo hangen. Oké, laten we de vesten op de bodem leggen. Ja? Ja, de vesten op de bodem. Dus moet je denk ik even opnieuw vouwen. Ja, dat denk ik ook. Heb je je vesten ooit gevouwen? Want ik ga er niet vanuit dat jij dit hebt gevouwen. Je weet wel mag gaan. Nee, mooi, dat dacht ik al. En je dat kan ik ook. Oh my god, nee. Give me nee, oké. Okay. I can't deal with this. Laat me je andere vest ook gelijk pakken. Ja, die moet wel goed gevouwen zijn volgens mij, want dat heeft... Dank u. Ik denk dat ik even de goede broeken onderop leg ook. Dit zijn al mijn korte broeken. Ik heb een broekje die ik nooit aan ga doen, want die is veel te groot. Ja, maar het is wel een mooi design. I know, daarom. Dus ik hoop ooit dat ik hem met een ring kan dragen. Wat heb je nog meer? Oh, bloemetjes. Ja. Dan een strak broekje. Dan een ook een strak broekje, maar wat los aan de onderkant. Ja, dat lijkt een beetje op een rokje. En dan deze. En die gebruik ik het meest voor het strand. Maar wat is dit? Oh, dat is ook een korte, toch? Ja. Maar waarvan? Dat was ons eerste... Die had je toch ook? Dat was ons eerste eerste bijkerbroek. Ik kan je vragen vertellen dat ik die niet heb. Ik wel. Nou, dat ligt erin. Ik doe ook deze trui voor ophangen. Dat is de meest gebruikte trui. En eindstand is, alles ligt nog steeds op het bed. Vol met absolute shit. Oké, nu moeten we alles goed opvouwen. En... Laten we... Ik weet het niet meer, maar ik ben nu al de weg kwijt. Er past niks meer om dit. Laten we de... Even daar in dat hoekje maar in. Hier vind ik hemdjes en t-shirts die ook snel gaan trekken. Tot nu toe is dit de kast. We hebben dus hier de hemdjes. Op van hoe lang het allemaal is. Dan hebben we hier de t-shirts ook op lengte. Want hier zijn dan de hele oversized. Dan hebben we hier de truitjes. Truien dit. Er zijn drie hoodies die ik het snelst aan zou trekken. Hier een dun truitje nog. Dan hebben we hier een truitje. Hier ook een truitje. En dan hebben we hier deze mooie. En dan hebben we hier een soort van alle blouses. Marije had alles mooi neergehangen qua mouwen. En nu heb ik het verpest. In ieder geval, joggingsbroeken lang, joggingsbroeken kort, alle rokjes. Spijkerbroeken. Spijkerbroeken kort, vesten. En dit zijn t-shirtjes die ik niet heb hangen, maar wel... Mooi is om aan te trekken, dus dan heb ik het even daar neergelegd. Ik moet even nadenken hoe ik dit allemaal ga doen. Ik doe even de kamer uit, want hij zegt dat hij oververhit is. Dus ik wacht even tot Marije komt en dan gaan we weer verder met opruimen. Oké, ik heb even alles opgeruimd. We hebben mijn kleding waar ik niet aantrek, bijna nooit. En dat ik hem eerder voor werkkleding wil gebruiken, heb ik in dat kistje gedaan. Dus dan zien we dat ook nooit meer terug. Verder heeft Marije de bikinis opgevouwen. Dan doe ik deze allemaal in de onderste la. Ik heb aangemaakt. Drie bikinis. Ik heb deze. En dit is de nieuwste die ik gebruik. En dit is een oudere. En dan ligt hier nog een oudere in. Okay, wat wil ik nog meer in deze la doen? Ja, sportkleding. Hier een fietsbroekje met zo'n zadel erin. Ik hoop dat je het kan zien, want het is echt licht. En hier zadel erin. En dan fietshandschoentjes. Hoe vouw je dit op? Dat is onmogelijk om op te vallen. Oké, nou, dat is klaar. Dan moeten we even de... hoodies op. Oh mijn rug, ik kan niet meer. Ik absoluut kan niet meer. Laatste trui erin. Als vast. Oh my god. Het voelt alsof ik meer werk heb gedaan dan jou. Oh god, dit doet echt heel veel naar mijn rug. Rechts erop. Oké, ik heb een beetje kleintjes in de kast, maar alsnog is mijn kamer een puinhoop. Dat is echt niet normaal. Ik vind het meevallen en toen dacht ik, hé, waar zijn dit doos? Ik laat jullie wel zien, want dit is echt erg. We hebben dit, moet ik ergens laten. Dat moet ik ook nog ergens laten. In ieder geval, dit is de kast zelf. En dan doen we de kast dicht. En hier bikinis en sportkleding. Nou, nu heb ik kleding in deze hierboven en in twee laadjes. Maar later... wil ik het hierin doen. Maar dat kan nu nog niet, want dat is een troep. Dan heb ik dit moest ik eruit halen, maar dit gaat in dat kastje, want daar liggen alle elektronische dingen. Dan dit moet even gewoon weg, want dat gaat niet in mijn kamer liggen. Heb ik dat ding nog over. Dan liggen daar mijn pyjama. Daar ligt troep wat er nog in moet.
Dat ligt ook nog overal. Dit moet naar de eigen kamer. En daar zit ook nog een doos. En dan heb ik hier alle dozen. Nou, ik word gillend gek. Waar ga ik dit laten? Dus het is weer echt eigenlijk gewoon weer een troep geworden. Maar weet je hoe het komt? Omdat de kast boven nu leeg is. Oh ja, dat nog. Daarboven, daar, die 10 mandjes, zit ook nog vol met kleding. In ieder geval, ja, dit was de video. We hebben alles opgeruimd qua wat mijn bedoeling was. Zo dat mijn kleding uit die tassen waren. En dat ik kleding kan pakken uit de kast. Gewoon hoe het echt voelt als je in een huis woont. Want ik moest graaien in die tas. En daarom deed ik elke keer dezelfde kleding aan. Want ik moest elke keer te lang zoeken. En ik wist niet wat ik had. Omdat alles onderin verstopt lag in de tas. Ja, maar ik denk dat je nu nog steeds niet weet wat je hebt. Ja, nee. Weet je, Marije. Soms moet ik gewoon even je mond houden. Nou, in ieder geval. Ja, bedankt voor het kijken. Dit was de video hier. Dat ik mijn kast ga inruimen. Er gaat nog een video maken dat ik al deze dozen uitpak. Waar de camera bijvoorbeeld op staat. En alles weggooi. Ja. Nee. What the fuck. Jawel. Nee, dat gaat niet. In ieder geval, ja, bedankt voor het kijken en tot de volgende video weer. Tot de volgende video.